Al meer dan 24 uur rieden de sneuntenacht borrelbussen uit de dwarpen om de stappers naar Belsum te brengen en naar Arin weer thuis aan te zetten. In de nieuwe concessie is het discovervier net op naam en dus regelt de eigenaar Jetse Hoekstra van TDF het nou zelfs. Je ziet natuurlijk wel de meerwaarde van het vervoer. Je hebt een plattelandsdiscotheek en je wil er wel graag goed bereikbaar wezen. Wat kost het jou dit? Het levert me op. 3 bussen had er kocht, chauffeurs en beveiligers worden inhierd en nog in Hoekstra zelfs bepalen hoe hokker dwarpen er giet. Onder andere Verwert en Maren binnenbij komen op route. We herrouten via Haas en daar is Arem en Kemper binnenbij komen. En we routen via Frenset en daar is Jestroin en Wommels binnenbij komen. In Tjemerum hopen ze dat de borrelbus nou ik weer terug hardwarp rieden wil. Want doet in februari dit hier trein Tjemerumers de beveiliger van de borrelbus mishandelen. Wie van Connection de maat vol en haast de lines krost. En al die tijd riet er geen borrelbus meer terug het dorp. De jongens die het in het verliezen wat die hebben, die zijn gestraft. En ik vind dat de mensen die het dus nou jaren een goede gezichtje aan laten kennen, dat ik dwam laten kennen. En op deze manier, ja, dan wil je toch in een hoekje terug. En de goeien, die moeten weer rond die helden maar de kweren. Connection die hier is je reden erg voor natuurlijk. En dat is ook, maar goed, ik mensen daar zullen over de situatie nooit tocht hebben. En we hebben al hier, we hebben een leermoment in het leven. En als je hier verleerd bent en je kan goede afspraken met elkaar maken, waarom zullen we dan mensen keren?